drinken? Wat er? Het drinken, voor de picknick. Dat neemt Fox mooi. Oké, Hester. Ik moet je wat zeggen. Oh, kloten van de bok. Wat denkst je, Fritsie? Waar zullen wij over 5 uur wezen? Wat stel je dan eens bij? Had ik nog net zo nagedacht. Ik ken nog eens geen kant uit. Dan neem ik die dags mee. Ik wil alles zien. Oeral heen. En doe dan, Bries? Het is je mooi genoeg, of net dan? Ik heb familieleden in Amerika, die stikken van de onwennigens. Alle Friesen daar zie ik je me goor op. Gekkenhuis. Wat zoest dan voort? Hey, Foxyfox. Wat stel je drinken, mij nou? Nee, dat zou Bries doen. Net zei je ook een brokken, Foxy. Kappen jij, zeikert? Bries, neem even zo'n stoel mee. Zorg ik nog wat. Als we nou maar eens fjouweren voortgaan, dan wil ik wel. Echt? Kling dan en daver je vier in het roen. Ik had dus een keer in Amerika west. Zo? Is dat zijn uver? Hoe dan ook. Wat geinig is, mijn familie daar praat volle beter Fries als ik. Jong, die broeken nog van die wudden als... Die hebt Friesen. Fox, ben blieft. Ik heb hier een broodje dat uw beppe speciaal voor die makken had. Ik ben hier. Ik moet weg. Echt net. Kom je hier naast me zitten. Ik bedoel, ik verhuis naar Argentinië voor het werk van mijn vader. Dat meen je net, Fox. Dit is een grap, zeker? Was dat maar zo? Fuck! Fox, nee! Fox! Wow! Oh! Klink dan en donder je vier op een groen. Nou, dat had ik prima gevonden.